Over gewoon Wolter gesproken. Wat staan er voor leuke dingen nog meer in de planning dan? We gaan in september een jubileumconcert geven in Openlucht Theater Caprera. Moeten jullie even op www.wolterkroes.nl kijken. En ja, dat wordt bijzonder. Dat wordt inderdaad vanaf Mag ik je knuffelbeer zijn aan Walking on the Moon. In 1987 tot nu het repertoire wat we gaan spelen. En dat wordt wel heel veel. Ik ga geen collega's uitnodigen om mee te zingen. Want ik wil het wel allemaal zelf doen. Het is een locatie waar 1200 mensen in kunnen. Het wordt dus heel intiem. Het wordt geen Heineken Musical of Ahoy, die ik allebei 6 keer gedaan heb. Ik wil het heel intiem houden. En het wordt gewoon een heel warm, mooi feest. 12 september, Caprera, Openluchttheater. Ik ben nou heel slordig. Het kan ook 14 september. Maar het is op een donderdag in ieder geval. Dus donderdag, tweede week van september. En dat wordt gaaf. Nou heb ik in de wandelgangen gehoord dat er een familielid is wat nog wel graag eens een keer wat met papa zou willen doen. Ja, ik heb een dochter, die heet Pamela. Maar die hou ik even in toom voorlopig. Die moet even rustig aandoen, lekker de school afmaken. En vooral plezier hebben met hetgeen wat ze doet. Ze heeft zangles van Babette Labai en met allemaal kinderen. Allemaal met de hele groepen. En dat vindt ze op dit moment helemaal te gek. En ja, mocht dat meisje een solo carrière willen hebben, dan is ze wel aan het goede adres natuurlijk. Dan ga ik haar ook wel helpen. Maar ik heb zoiets van, wacht nog maar even. Ze is nog maar 14. Wat ik wel ongelooflijk vind is op die leeftijd wat ze allemaal al meezingen en wat ze allemaal al doen door YouTube en door al die filmpjes ook bij sterren.nl. En ze kunnen alles zingen tegenwoordig. En dat heeft Pam ook wel. En ja, dan heb ik wel zoiets van zo. Ik ben blij dat ze mijn genen in ieder geval heeft. Nou, wat ik er zou adviseren is niet te snel om een platencontract te tekenen bij een maatschappij. En eerst goed nadenken wat je tekent. Dat dan weer wel. Heb je ooit wel eens spijt gehad van een platencontract? Nee, ik heb nooit spijt gehad. Alleen hoe het afgehandeld is, sommige dingen, dat vind ik dan wel eens jammer hoe dat dan ging. Maar dat maakt niet uit. Het is allemaal goed gegaan en het is allemaal in harmonie gegaan. En ik heb ook met niemand ruzie, ik heb aan niemand een hekel. En oké, paar, maar dat ga ik nu niet vertellen. Maar maar daar moet je mee oppassen tegenwoordig, met contracten. En daar zou ik er wel voor helpen. Ik heb een goed management om me heen die daar heel goed in kunnen adviseren, ooit, later.